Goeiemorgen. Welkom op deze mooie nieuwe dag. Een dag met nieuwe kansen. Ga lekker zitten of lezen en sluit je ogen. In deze meditatie wil ik met je naar binnen gaan om te voelen wat er in je speelt. En hoe dit nou eigenlijk echt met je gaat. Het is belangrijk om te weten dat het vooral voelen meest wat er is. Dat je er net door oordeelst en de hoogste het in deze meditatie net te veroordelen. De hoogste die net oors te voelen. Het is helemaal prima zat het is. De blijde gevoelens litten we vaak wel ta. Maar juist, ik vaar de oren minder fijne gevoelens, is het heel wichtig dat we ze de wezen litten. Die gevoelens die is misschien liever net vielen worst. Want als ze voordrukst, komen ze later toch hutter weer om. Ze willen serieus naam worden. Ze willen sjoen worden. Viel het en omjerm je het. Veel dus wat er in je omgeet. Ek als het vindt dat er geen reden te is om die zo te voelen. Ek al vindt de gevoelens net realistisch. Let het er wezen. Als bij gelijk somberheid vielst, wilst het eigenlijk vindt dat net zo zeuren moest en dankbaar wezen moest van wat hest. Die somberheid is er. Dus verwelkom dit gevoel. Alles is prima. Lid ze de wezen en jou ze haar aandacht. Jou ze wat leefde, want ze willen gewoon graag even de aandacht van die. Oordeel dus net, maar observeer wat er in die opkomt. Gedachten die opkomen, moest geen litten. Die nemen we net serieus. Maar de gevoelens die er binnen, jouwen we nou wel de aandacht. Bedank die zelfs, dat je de tijd en de aandacht naam hebt om naar de gevoelens te luisteren. Dankjewel voor deze meditatie. Een hele fijne dag te wensen.